Ik ben zo benieuwd, jongens. Anders ik wel. Als het gevaarlijk wordt, moet het bosjes weer rennen, jongens. Ja. Hij ging moeilijk aan, dat was echt een beetje prut. Gelukkig nog zijn tijd die bond, dat is echt vet. Oké, iets gaat aan. Ik hoop dat die pijlen vroegtijdig afgaan. Nee, dat zou zonde zijn. Voor die fonkjes weten. Ja, het kan. Het kan als Ja, iets op het lontje Het vulkaantje valt. is nog erger, hè? Het Nee, vulkaan... hij is er niet afgegaan. Gaat goed. Wat vulkaantjes zijn meer naar buiten gericht. Ja, we hebben die naar buiten gericht. Maar die gaat goed vonken en ik zie de wind. Nu gaat zo'n beetje het vulkaantje, denk ik. Oeh, die wind staat kut, jongen. Hij is mooi. Blaasje jij. Oh, wat een mooi licht, hé. Fucking cool, hè. We gaan schrikken, jongen, dadelijk. Denk erom omhoog richten, dadelijk. Ja, het is een brede hoek dit, hè. Daarin zitten zoveel lonten, jongen. Het moet echt heftig worden. Het is een spannend ding, gek. Echt. Ik zit echt op mijn hartbond, jongen. Ik hak in mijn keel, jongen. Oh. Oh, politie. Het is een vrachtwagen van politie. Met 20 politiemannen erin. Doe iets, please, doe iets. Please, blijf iets doen. Ja, hij doet het nog. Er brandt nog iets, er brandt nog iets. Ja, ja. Dat is er één. Wauw, ik zit niet over te glijden, maar dat ging heel mooi. Holy Dit was shit. erg mooi. Dit was erg mooi. Next fase. Die duurt lang. Die duurt lang, ja. Hij loopt. Hij loopt nog, ik zie nog slang. Something's happening. Brothers. Damn, gast. Ja. Daar gaat hij. We moeten ten alle tijden blijven wachten. Ja. Ligt in het doosje. Je kan het goed zien, of niet? Nee, zie je niks met scherm. Dat was één. Hij gaat nog steeds goed. Hij gaat nog steeds goed. Oh my god, jongens. Oh. Dat is jammer. De lont doet het nog. Als hij maar niet in dat ding ontploft, dan hebben wij een probleem. Dan vind je nooit weer terug. Oh, nu komt het, jongens, nu komt het. Ik zie de lont nog niet. Ja, daar komt hij. Ja. Oh god, daar komt hij. God, oh wat god, gaat het erg. Daar komt hij. Ja, Hij kruipt. hij komt hoor. This is gonna be Dit wordt het moment, jongens. very, 18 Extreme Bang Rockets. very sick. Dieren in het bos gaan ons haten. Korean Sky High, goodbye. Ja jongen, nu komt het sky high gebeuren, want dit was nog niet echt sky high. Maar nu wordt het sky high gek. Oh shit. Ja. Dat is één. Oh diddly damn. Dit is de één. Holy shit. Oh my fuck. Dat was cool.
Dat was Oké. cool.